Zwembad De Wettersteens in Burgum wordt voor €1 miljoen opknapt. Het weer de laatste dag dat het zwembad even weer voor de renovatie. Personeel en gasten vernemen dat de laatste verbouwing 20 geleden weer. De tegeltjes worden gewoon glad. De kleedkamers weer wel vervangen qua de douchen. Ja, alles eigenlijk. Het wordt gewoon ouder. We krijgen een plafond, de tegels worden al jaar verloren. We krijgen een kleedkamers, een tribune krijgen we er nog bij. Op de Nijtribune is plak voor 150 mensen die naar de zwemwedstrijden Schenk kennen. Van de entreehal wordt een soort van lounge maken. Ja, dat klopt. We proberen eerst een ruimte te creëren waar iedereen die zwemt of sport het ik lekker vindt om je gewoon even te blijven zitten en even met collega's te praten of even met medezwemmers te praten. Gewoon om het gezellig te houden hier. We hebben rekening gehouden met de bezoekers. We hebben ze vragen om aan te gaan wat zij nou het meeste zien komen in uw zwembad. En eigenlijk is dit op nummer 1 echt de tocht. Het vielen van tocht, het vielen van geld. En dat is het belangrijkste punt wat we in dit zwembad aan gaan pakken. Daarnaast gaat het om de verluchting. Dat is natuurlijk hier een Zandig-stijl. En dat pakken we ook heel sterk aan. En dat zijn eigenlijk de twee belangrijkste punten die eigenlijk oerhanden naar voren komen binnen. Er willen meer zwemwedstrijden houden, zei de bedoeling. Leden van de zwem- en waterpolovereniging zullen vrijwillig mee helpen het zwembad draaiende te houden. De gemeente Tjitjerkstadeel houdt het zwembad toegankelijk voor alle groepen zwemmers door de police zo leeg mogelijk te houden. Er komen onder andere asielziekers, handicapten en ouderen. Maar wat vinden de verste gasten van de verbouwing? Ja, dat wordt eigenlijk wel steeds, ja, want dat is wel ouderwets, ja. Ja? Ja. Waar verneem je dat aan? Nou, al deze toezicht niet. Dat ligt er net meer op. Nee. Hè? Dus je hebt wel nog een nice zwembad? Ja, dat is mij wel, ja. Jawel. Ik heb een foto gezien en dat is inderdaad wel leuk. Dus het zal inderdaad beter worden dan het nou is. Ja. En ja, dan is het bad dicht van 12 september. Wat doe je in tussentijd dan? We snijden hem eens uitslepen, denk ik. Het vernijde bad gaat op 12 september weer open. In de tussentijd ging een broek maken worden van het Ieperloft zwembad in Gietjerk.